God. Alright, hey, shalom, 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 shalom. First and foremost, before I want to start, I want to give all praises and the highest honor and all glory unto Abanawa, Allah Yahawah Bahasham Yahawashi, Bahasham Rakakwada Shalamat. And I also want to give double honors, double salutations unto the head apostles and elders of Great Millstone, GMS that are ruling well, men that are worthy of their double honors and peace and much salutations unto the hopeful elect Akim out there that are pushing and spreading this word in truth and in sincerity throughout the four corners of the earth. Shalom, shalom, shalom. And much love unto you, beloved Akim out there. Shalom. God, I'm the brother Yakal, and I'm coming back with another edifying lesson, to edify the elect through the spirit and power of Yahawah Bahasham Yahawashi, Bahasham Rakakwadash, man. Okay, and so without any further ado, don't want to make this too long, straight to the point. I came across a video of this Jake talking about that Jake is cursed, that they are cursed by the Most High Yahawah Bahasham Yahawashi, and pretty much that Jake is fucked up, man. That Jake basically has a fucked up mentality. Alright, so Lord's will is edifying, so without any further ado, I will choose the language and talk to the people in the Suriname language so that they can understand and be edified. So, shalom, shalom, shalom. Brother na sa sabi to, mina brother Yakal, and biko baka na wani, na krakti, na spirit, famoro iwang awasawe kargado. En tronen na Yahawah, in het Hebreeuws sina de Efeso, na wasawe kar Jezus Christus onweten. En tronen na Yahawashi in het Hebreeuws, en biko baka fkadwa edifying lesson. Okay. En ik kom hier een video, ja, ik heb het ook bij dat TikTok scrollen. En een video van Akel die caught my attention. Reden waarom, omdat ze mange tagja in een video. Ze hebben het een grof optje zo, maar ze hebben taki, na de waarheid, de gewoon keiharde waarheid. Je zou weten, amata kipje grof wel. Maar daarom ik through this sabito ano wan san fu 4-1 fasit zolang je hier true sabito ano 4-1 fasit en je hebt veel mensen van je hebt veel mensen komt dat zo je hebt veel mensen die snel emotioneel raken sabito de 4-1 fasit snel terwijl as a nego about fa zo'n sma etaki im arki boom if as mij tegen boonsan na if as mij tegen you a true en je hebt veel mensen die de waarheid niet aan kunnen horen die sabito de no mayera true. Alright, omdat meeste gevallen ade so tak atru altijd trang afiere je ziet dus mo play a video je sabito do arki boom san Nengre di setaki en je stak saman taki ama apleti. Wees van agrofu, maar om focus van agrofu. Of van amang het agrofu, like van Apostel Paulus, betake ook toe. Though I be rude in speech, yet not in knowledge. Isabito, omdat Apostel Paulus ook toe. Ama sirf bede so een model man. Isabito, sabi, af en toe ama be koskosi. Isabito, af en toe ama be curse ma oud. Like van Adawan Yahawashi ook, dan ama be curse de wicked man oud. Like the Pharisees, the Sadducees, isabito. Dus daar, op play a video, dat unusrif moest arke en dan moet ik want to scriptures voor zo dat sa man taki is gewoon letterlijk de keiharde waarheid. Je volgt toch, alright? Dus dat moet ik eten wel lezen. Die is aan of make you feel one fasi, die snap gewoon voor make you jere a keiharde waarheid. Isabito, alright, kan. Ulase man, Nengre ulase man. Ga kijken, je zei je waka winspe. Overal is een blakkaman met een mes. Om te vechten tegen blakkamans. Een volk zijn fout met je. Je boy fitte kwam blakkaman uit man. Ja, klem. Not ik blakkaman. Tjakoy na familie. Ze zijn vervelende mensen. Ze zijn gestraft, gevloekt door God. Dat na uno. Om Chinchu Serefi, Pantijn Holland Serefi. Ze gaan daar naar Nederland. Ze zijn in Suriname geboren. Voor die door Holland. Dina Bakara. No, maar Bakara no lobuno da Paula. Waar is de wereld ook meer van zwarte mensen? Wie is dat la wisang? Jouw pangay oma blakas. Maar daarop wil ik niet gaan, want we weer mischinji mee. Dan moet we weer mischinji baka. We moeten er zwarter dan jullie. Ik weet waarover ik praat.
ze zijn mensen die God gevloekt heeft. Daarom zijn jullie zo. Kies kinder, gaan jullie erin blijven. Pam. Per voor toon, een eerbied die alleen, waarom papang en die ouderen van jullie, die verbeteren jullie niet, omdat ze ook hetzelfde zijn. En dat is me bon teguru, hoe verbeteren ze reviera, want jullie zijn een vloek. Maar pam, blaka niet meer hoe doen. Daarom ben ik op blaka man. Hoe kan het man, pam. Samsa. Dan of de moe koffie aan mij, omdat je een cash van wat domme beach bent met mij vechten. Dat is heel goed, hij cheer me. If iemand keer me, ja, was ik maar. In een kira skin. In kira je. Hier toch, dus alles sama tagja. Na true. De matak de goeie niet nagesproken. Isabi toch. Maar majority voor de Israelites, de wicked as hell. Je volgt. En daarom kan Mori Wanono de gefocust zodat de uitverkorene voor afvolk voor Israël. Isabi toch. En ik vastschrijf, ja, blakamala zei altijd, unosap gedrag, nooit. Isabi toch, met andere woorden, de nosap gedrag de. Alright, altijd, wie spede altijd wan burja ode. Dat do fetanga de sirifi dan zo, dan, dat die dan. Is waar. No man tak fa e sama staki e. Isabi toch, amaile of amailo of die. Dat, if you tak that, of if you think that you know the right spirit of that. Isabi toch, you na awa say fear wan fasi. Maar sama tak ja, is gewoon letterlijk van betake de keiharde waarheid. Je volgt toch? En die mgoe na komen mi go lees mi stak walos ma de eens na sam akel di staki. Omdat aan ma leti. Isabi toch, bigi leti na famang. En sama tak ook do, is waar. Tak nengre. Isabi toch, blaka man na volk sa de gevloekt door Yahawah Bahasham Yahawashi. Je volgt toch? Dus dan moet ik dat even snel. Alright. Want dan maar leti. Je ziet ook. Afvallen voor Israël. Na unulik de prophets we tegen de people. Toch. Tak afvallen voor Israël. Nengre boeskondre na Ingi. Nou een vervloekt volk. Sabi toch. Door Yahawah Bahasham Yahawashi. Je ziet want vanwege ons ongehoorzaamheid. Mek die na die. Blakamang. Nengre of fouwan kardanga Ingi. Je sabi toch. Den atapa. Allo steek disi. Sabi to sa nemit den to padrais may kos ding. Dan blaka may porsa ni dan disi dan so dan da. Sabi to like fama tak ook do. Is waar. Sabi omdat de vloeken voor amoro hiwan Yahawah Bahasham Yahawashi. De nou tapu. So this is the book of Deuteronomy 28 and 15. Deuteronomium hoofdstuk 28 versie 15. It says, but it shall come to pass, if thou wilt not hearken unto the voice of Yahawah thy power, to observe to do all his commandments and his statutes, which I command thee this day, that all these curses shall come upon thee and overtake thee. Alright, in the NLT it says, but if you refuse to listen to the Lord Yahawah Bahasham Yahawashi, your power, and do not obey all the commandments, alright, and do not obey all the commands and decrees and I am giving you today, all these curses will come and overwhelm you. Curses, vloeken. Alright, dus ja, amore wa isuru via profeet Moses sabomit uno lek de Israelieten sana de nengre boeskondre na de ingiti de na de. Tok, amore wa Yahawah Bahasham Yahawashi isuru ja. Sabo mit unu isabito efunobo ja toch efunobo arki en usap fanengre dik ba buskondra nga de inji, you know, logi hoor wall of ding draidu sa de bewani de no bawang arki Yahawah Bahasham Yahawashi de no bawang hoor de commanderi fing wall of de bawang wall of den drai good ambigi afkodri. You know, trouwens waka baka de heidense volkeren, go moksi nga de heidense volkeren, je tek de kostuum abra. Isabito, trouwens go ambegi de GADO of de heidense volkeren. En da, zodoende amori wako wrak nou tapu. Je zie? En amori wambe zoru duidelijk, sabo do. If ubo arki, abo segen unu, ubo dahi. En
if uno bo arki sabo dunanga uno takabo pot vloeken na uno tapu heavy vloeken en tidina die we shing. Het is duidelijk in te zien. If you no mashe in toch tak blaka man nengre boeskondre nanga ingi. Nou voor vloek volk dat you no die na right spirit. Isabito. Wil zeggen dat you know aba aifshi en tak nengre boeskondre nanga ingi. Wispo de wispewego o zijn vervloek en dat na samo de wan taki. Isabito dat na sa Yahawah Bahasham Yahawashi taki. Abe tego nu tak wispo de wispewego worden altijd vervloekt. Isabito en wat talibi onder de vloeken ja. Telek adawan Yahawashi meken tweede komst. Omdat dat enigste wan saka verlos unu. Toch puur unu. Voor alle de of verlos unu voor alle de vloeken ja na. Amore hiwa en enige geboren zo. Nou was hij hier gewoon tapu kari Jezus in troening na. Yahawashi in het Hebreeuws. Na ina wang, a enigste wan sakan kon deliver us en sakapur. Isabito de vloeken voor unu. You know, no one inkri trama tapagron tapu no ma opokong, no one like salig Martin Luther King, be sobong be kof kotak giblakamang of no one no ma opokof kotak giblakamang nga ingi. Voor de rise up of Isabito, voor je de nee. Amoro hiwa wang kan do dati. Omdat na ina wan sapot de vloeken na unu tapu. En zo ook toen na ina wan a enigste wan saka pour de vloeken pour de vloeken voor unu. Isabito. Alright. En o sene boy adawan Yahawashi. Kof kon do dati. Fu kon delivera a elek pour de vloeken na unu tapu. Want dan gaat die wel bij onder vloeken. We are yet this day in our captivity as it is written. Dus like van negre tak ala desane is waar. Wins van ma kosi, uno focus tapa kosi, uno focus tapa ma of this of that. Isabito. Omdat Yahawashi ook to betak van blessed is he that is not, who is not offended in me. Je volgt toch? You know, en je hebt veel mensen, ik ben er zeker van, je hebt veel mensen, sa luku afideo en sa beriken van, ja ma kosi, dus da, fa ma kosi da, sa ma taki, anobu. Isabito, sa ma taki na wickedness, ama no tak bon san serif. Fa, omdat ama kosi. Apostel Paulus tak van, though I be rude in speech, yet not in knowledge. Je volgt toch? Alright. En wat scripture die ook toevallig tak, kom zoeken even. Wat scripture die pe zo hoor van tak ja walomang sa fin tak trama wicked omdat kan de ama kosip tunes of kan da man tak wan sansa e make you feel wan fasima ano wicked things serieus. Je volgt toch? Alright. En people libis mati na die ze zijn zodanig emotioneel. Even de jaren wan kos hoort toe de vindt tak kan niet serieus grof. Maar daarom ik apostel Paulus betak van though I be rude in speech, yet not in knowledge, want na knowledge ama be chakona fisi. Isabito, wins van man be grofu, pchins ama be takip chi grofu. Maar jap all of the prophets in ancient time, na boom grofu de man be de. Isabito, alright, de man be grogit. En unu musha video ook to van Nengre, taka Nengre grogit. Isabito, mana true ame taki. So this is the book of Isaiah 29 and 21. It says, straight to the point, it says that make a man an offender. That make a man an offender for a word, and lay a snare for him that reproveth in the gate, and turn aside the just for a thing of naught. Yeshi. Dus als scripture jij zo van tak, yap waloma say make a man a offender for a word. Met andere woorden, amang yap so mang sa emek wamang to of watramang wamang sa emek people fear wan fasi oma word. Oma woord to sa mata kida mana wan offender da mana amana disi amana wan bumang amna tamata kwa wan of ama kosi da mana wan wicked man ma goluku de sa itaki, you know, this sa itaki na pure righteousness na true na sansa de true mana fudi ama kos if of amata kwa wan kos woord to da people even tak ja. Dat is een offender. I want me mix ma fir wan fasi want fai kan kosi wins fai want tegi des ma atru mai no kan kosi i mag taki mai nom kosi ere isabito. So lees Nengre na hardhandig ja bif takanga de wall of de ne verstaan zolang hij no kosi toch wall of de Israelites toch ne verstaan zolang hij ne kosi wall of de na so de wall of de nge bigi kosha ernstig in pasteo kosi, you know. So it says that make a man an offender for a word, and lay a snare for him that reprove it in the gate. Je ziet toch? En de prophets na de ones that reprove in the gate. You know, en as scripture het ook doen. They hate him that rebuke it in the gate. And all of the people hate the prophets, man. Omdat all of the prophets ook doen na keihard
Isabi to, all of them are grow ook na keihard dem sorry atru. Tak look no broertje, if you know want repent, you know want bekeer, im sap tak yo dede nanga, of you, so omit you, of so omit you, of dat omit you. Omdat na straight op na ernstig. Isabi to, en in a video ook toevoegen, aan Nengre daar net, openlijk is takama ama ernstig, ama serieus, ama no danga lafu is takama facts. Isabi to, en na true sama taki. You know? It says, and lay neer voor hem that reprove it in the gate and turn aside the just for a thing of not. Ja toch, want dat is aan hem, maar turn one just man, for a thing of not. Dus omdat aman kosi, dat man een wicked man, dat is hij geen rechtvaardige man meer. Isabi to, fa, you know? A punt na, as a matter of fact, kom te king. Isabi to. Because I tell you the truth, because, alright. God, Galatians 4 and 16. Is dan boek afgelaten, hoofdstuk 4 vers 16. It says, am I therefore become your enemy because I tell you the truth? In the NLT it says, have I now become your enemy because I am telling you the truth? Dus ja, apostel Paulus is hoe je tak omdat all of the people in ancient time, man, be tegen de atru, en all of the no be loba man. All of the Israelites be de tiga man, no be loba man. No be laika man sirifi. Maar a puur keiharde realiteit, a puur keiharde waarheid aan mijn soort ding. Dat man be tegen die van tak, dus dat kusang, omdat mi tegen you atu da. Isabito. Mi control you vijanti. Mi control you vijanti, voor die mi tegen you atu. You know? Ja toch? Omdat soms atru altijd tranga fiere en Nengre vooral de no lop tegen de a puur keiharde waarheid. Wall of the fear one fasi, wall of the no lop. So omdat de wicked as hell, daarom ik de fear one fasi, daarom ik de no lop atru. Omdat wall of the wicked, en jig no lop te so de tak de wicked. Like de wat aan do de wickedness no mo en niemand moet zo wat zeggen. We unu die se tegen omdat de scriptures refesoru. Isabito amore was ref commanderu tak soor de Israelites. Isabito tap den fout, soor den tak de wicked make de bekeer. En dat na zo we do. En daarom ik wall of the no lobo tu. Maar de spanga ding. Isabito. So it says, am I therefore become your enemy because I tell you the truth? Ja toch, you know. En tinina di unulek de prophets we tegen de people atru en wall of de no lobu no. Omdat dat vast voor we chara atru ook to kona fesi na bon grofu, na bon keihard. Omdat na true. A true wan ekolala. You know. En wall of the people no ma accepteren. Die vier wan fasi. Ja, maar je hoeft het niet zo te zeggen. Zo san na go ya before de people na tapo ekto grof fasi. Ilek van Nengre soort ding. En na true. Je volgt toch? Nou, true. En ik van mijn tak in de laatste pis milop. Sama tak dape. Amatak ja, inom kirmi skin, im kirmi yeye. Omdat ama verstaan tak ama sap tak, you know man kira yeye. A scripture zerf tak van dat de man kan kier you skin, you libis maskima, de man man kier you spirit, de man man kira yeye. Isabito Yahawah Bahasham Yahawashi wan kan do dat. Daarom ik na ingim vrede. Maar inom vrede libis masaka kier you skin. Isabito di sana sumara mata kasan tak inom kira skin im kira ye omdat amasap tak you know man kira ye inom kira a spirit isabito na body wa yo man destroy ma inom man destroy a spirit isabito maya dus kabara dis mi bota ki through the spirit isabito like fam tak the video caught my attention you know sa sama takina true isabi Nengre boeskondre nanga Ingi blakamang de Israelite wana de na de Israelite you know ze zijn vervloekt door awanso we kar GADO en trone na Yahawah Bahasham Yahawashi. Isabito yap all of this anomashe in. You know salakia. Yap all of this anomashe in. Trouwens tak faya say they make the heidense volkeren man gwanga fesi say they make the kuli man doen say they make the snisi man doen. Ma blaka man no man doen. Nengre no man doen. Dat was an no bunto. You know. Maar all of die no saptak na de vloeken na sansa skrif in a Bijbel. En all of die ook to no go do de onderzoek. Isabito, maar dat na atru. This is the truth, man. Alright. Kan. So, dan mo close it out. Isabi, nangawan na nga crack na nga spirit. Lord's will, this was an edifying lesson. You know, dus dan mo close it out. Once again, I want to give all praises and the highest honor and all glory unto Abanawa, Allahayanawa, Yahawah Bahasham Yahawashi, Bahasham Rakakwada, Shalom. So with that, I want to say, Shalom, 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 and I bad babal, Shalom.